Die heb ik wel, ja, die heb ik ook. Kijk hier. Agressief kijken inderdaad, zo net een beetje half zijn ogen open, alsof hij wil verslinden. Gaat echt heel goed. Dankjewel voor je komst. En ja, succes met de stappen naar de volgende Japaner. Deze bedoel ik. Het is wel iets waar we blij van worden. Mooi. We gaan door naar de volgende Civic die hier klaar staat. En opnieuw totaal niet standaard is. Inertia. Wat heb je er allemaal aan gedaan? Laten we eerst van de achterbumper naar de voorbumper nemen. Zullen we eens omheen lopen? Mag jij steeds beter heftig. Vette kleur ook, hè? Gewoon in de donker door het bos. Dit is gewoon de zon op je voorbumper. Als je dit licht aanzet, dan kom je dan. Zo snel, ik denk dat positie en snelheid zeg ik al. Moet ik even gaan op de kant? Ja, zullen we dat maar even doen? Ja, hij is lekker warm, hij staat al aan. Ik heb een advies voor jullie vrienden en vriendinnen. Pak even je telefoon erbij. Zorg even dat je... Ik ben er wel een beetje aan. Dat zijn eigenlijk de leukste dingen in het leven, toch? Ja. Hey, en interieur, ik ga even kijken. Dat is allemaal nog heel standaard. Wel een ander stuurtje zie ik. Een andere pookhoes volgens mij. Fear of... Nou, wat staat daar nou dan op het, op het tellerblok? Ik denk, die ga ik maar niet hardop uitspreken. Maar wat is hier de gedachte achter? Ja.